De hedendaagse wereld heeft speciale interactiewetten. Zelfs de elektriciëns hebben soms moeite voor contact te leggen. Iedereen heeft zijn kotje, zijn eigen comfortzone. En het betreden van die ruimte komt lekker verbod over. We zijn gesloten in onszelf lekker hangslot. We moeite voor ons innerlijk te uit dat er op aankomt. We blijven oppervlakkig. We geven maar een gram los van al die massa eigenheid dat we in onszelf vastgaan. We zijn onzeker omdat niemand nog zichzelf is. Zo zie je niet dat diep van binnen iedereen hetzelfde is. Je schamt die voor dezelfde zaken lekker een ander en doet alles voor het verbergen van je eigenste karakter. Zo leert niemand kennen en blijft iedereen een ander en ze wou weer dezelfde, maar jezelf is veranderd. Het is veel te ingewikkeld voor de mensen nog te snappen, want ze zitten al gevangen in een gevecht met hun masker. Maar doe dat zelfstudie, zodat je kan jezelf zijn. Toen pas ga je begrijpen wie dat je in de wereld brengt. Leef je leven dus te vullen en kruip niet achter een masker, maar zie trots op wie je zit en als je het niet weet, dan kom je er zo wel achter. De kennis van jezelf is de sleutel tot de weg vinden in je leven en volg niet met de meute. Laat een ander niet beweren dat je moet zes of zo gedragen. Je moet doen wat je ze doen en niemand er zo domme vragen.